Deze week in Lembourgeois, kasteel Wielre, cultureel behouden voor Limburg en een modeshow van een Venlose ontwerpster in Baarlo. De bewoners van kasteel Wielre, Jo en Marlies Eijk, hebben dit eigendom voor het symbolische bedrag van €1 recent overgedragen aan het Elisabeth Stroevenfonds. Daarmee hebben deze kunstverzamelaars prioriteit gegeven aan het veiligstellen van de culturele functie van het kasteel en het landgoed boven een geldelijk gewin bij een commerciële verkoop. Ja, we vinden de plek echt de moeite waard om te zeggen van gun het ook de gemeenschap en de omgeving. Het gaat natuurlijk, Stichting Buitenplaats Kasteel Wielre, daar gaat het over. Die gaan hier inhoudelijk over tentoonstelling, over de tuin, dat doen ze ook allemaal nu al, dat bekostigen ze ook. Maar het is haast onmogelijk voor een kleine stichting om ook deze gebouwen allemaal te onderhouden. Ja. Dat is gewoon niet mogelijk. En dat is het grote cadeau wat we hebben, dat we een partner hebben gevonden. Of dat de stichting een partner heeft gevonden die mee wil delen in de kosten en in de, ook natuurlijk in de lusten. Als het mooi is het ook van, hebben ze ook iets heel moois. Maar het is toch fijn dat je die partner hebt gevonden. De kinderen die wilden dus eigenlijk ook, die kunnen hier niet wonen, want dat is gewoon veel te kostbaar. Maar ze hebben het allemaal goed, maar dit willen ze ook niet. Ze zeggen, wat jullie je leven gedaan hebben, dat gaan wij niet... Dat gaan wij niet nog eens overdoen. Dat gaan we echt niet doen. Dus andere manier van leven. Zij hebben daar vrede mee. En dan mogen we ook niet vergeten natuurlijk dat het derde deel van het geheel is bij Bonnefante ondergebracht. Hè? Ja. Dat heeft provincie Bonnefante de mogelijkheid gegeven om het aan te kopen. De kunst. Ja. En dus dat is daar veiliggesteld. Nou, is de woningen zijn de huizen en de tuinen, dus het fysieke is veiliggesteld bij Stroeven, bij Elisabeth Stroeven. En onze stichting moet nu, en dat is nu die moeten nu aan de bak. We mogen hier blijven wonen en dan zeggen vrienden wel eens van, dit wordt toch allemaal veel te druk en al die mensen in die tuin. Maar je krijgt zoveel energie, er komen ontzettend leuke mensen. Soms zien we ze, soms niet. Ja, zoals het uitkomt. Als we geen zin hebben, blijven we binnen. Als we het niet kunnen of moe zijn of weet ik wat, dan blijven we binnen. Maar ook de samenwerking met het team van de Buitenplaats Kasteel Wielre, die is super. Als die meiden 's morgens binnenkomen en die hebben met hun plannen en dat zijn 3 meiden. Oh ja. Toevallig. En als die binnenkomen en die hebben en die zeggen we doen dit en we gaan dat. Nou, dan krijg je toch een energie van dat krijg je toch nergens anders. Ja. We hebben hier in het verleden wel eens rondgelopen. Daar was u zelf nog flink bezig met de tuinen, het onkruid. Dat zal nu misschien iets minder. De leeftijd slaat toe. En nou ja, het is nu minder. Maar ik geniet nog iedere dag van de tuinen, van de gebouwen. En dat maakt mij nu geen verschil voor mij of het nu van ons is of het nu van de stichting is. Het maakt mij niets uit. Ja, en ineens ben je dan kasteelheer. Ja, nou, bestaat er iets mooiers dan dat? Oh ja, hoewel, ik spreek ook wel eens kasteelbewoners tegenwoordig die grote zorgen hebben over wat het allemaal kost als het dak vernieuwd moet worden en zo. Maar ja, daar bent u eigenlijk nou net voor aangetrokken, om het maar even zo te zeggen. Ja, dat is natuurlijk zo. Ja, kijk, en dan als die verplichting op je komt, dan moet je natuurlijk eerst gaan kijken, waar doen we het nou eigenlijk voor? Nou, en dat begint natuurlijk eigenlijk, nou ja, jullie hebben al rondgekeken. Wat een fantastische plek. En het eerste doel is natuurlijk om deze plek, opgebouwd door Jo en Marlies in 36 jaar, om dat te behouden. En vervolgens eigenlijk, er is daar een groot hek, maar om ervoor te zorgen dat ook de komende jaren dat hek open blijft. En dat de bevolking van Limburg, van Wielre, van de wereld zou ik haast zeggen, hier kan blijven genieten van dat moois wat Marlies en Jo in al die jaren opgebouwd hebben.
Daar is waar het primair over gaat. Het behoud en het publieke. En daarnaast, maar niet minder belangrijk, is dat hier ook nog Stichting Buitenplaats Kasteel Wielre op gehuisvest is. Een culturele instelling. En ook die zien wij heel graag behouden. En eigenlijk komt het erop neer, beide partijen hebben een nieuwe huisbaas gekregen. Dat is onze rol. Daarmee is het bewaard voor de toekomst. Maar het gaat er vooral om dat zij hun rol kunnen spelen op het terrein. En voor Buitenplaats Kasteel Wielre is dat, de Stichting Buitenplaats Kasteel Wielre moet ik zeggen, is dat het runnen van een culturele instelling. Wijd en zijd vermaard. En de Stichting Elisabeth Stroeven heeft oorsprong in Maastricht. En dit is al eens een paar kilometer verder, zou ik maar zeggen. Hebben jullie dat al vaker gedaan of is dat nu de grootste sprong? Niet dat het allemaal zo groot is hier, maar... Het blijft 22 kilometer of daaromtrent. Wij hebben onlangs, ongeveer 1,5 jaar geleden, hebben wij gezegd... ook in het belang van Maastricht is het van belang dat de Stichting Elisabeth Stroeven wat verder naar buiten kijkt. We deden dat overigens al wat vaker. We hebben bijvoorbeeld de restauratie van het kerkje in Waalwieler is ook door ons ondersteund. Maar eerlijk is eerlijk, dit is wel een hele grote sprong. Maar het is dan ook een pareltje. Was het voor jullie de afgelopen jaren nog een beetje spannend? Van hoe zal dat nu verder gaan? Moet toch een moment komen van wat gebeurt er nu met het onroerend goed? Ja, even kijken. Ik ben nu bijna 3 jaar betrokken bij deze prachtige plek. En toen ik kwam, toen was eigenlijk nog de bedoeling dat wij als stichting eigenaar zouden worden van deze plek. Maar we zijn natuurlijk een hele kleine stichting en volledig afhankelijk van donaties en particulieren. Dus zo'n soort complex ook geschonken krijgen was voor ons gewoon een te grote last. Qua onderhoudskosten. Qua onderhoudskosten, zeker weten. En ook, ik denk ook niet dat de stichting, een culturele instelling, zoals wij, eigenlijk de juiste eigenaar zijn van zo'n plek. Dus op dat moment heb ik me vrij snel toen gerealiseerd, samen met de familie, dat we op zoek moesten naar een andere oplossing. En toen kwam Dick op ons pad, of anders gezegd, ik denk dat ik heb nu zo'n 1,5 jaar geleden het eerste gesprek gevoerd met Dick. Okay. En ik denk dat Dick heel snel en eigenlijk vrij direct de schoonheid van deze plek zag. En ook een goede klik had met de familie, wat ook heel belangrijk is voor deze plek. Hoe gaat het met het organiseren van exposities en met name ook de belangstelling? Het gaat heel erg goed, moet ik zeggen. We hebben een hele enorme transformatie hier doorgemaakt. We hebben een hele nieuwe huisstijl, een nieuwe identiteit. Hebben we de afgelopen dikke 1,5 jaar hier neergezet. We hebben nu een programma van 9 maanden per jaar. We zijn open van donderdag tot en met zondag. Grote internationale tentoonstellingen. En we zijn ook enorm gegroeid in de bezoekersaantallen. En dat waren echt stappen ook hier die we moesten maken. Maar hoeveel mensen komen hier op een jaar? Nou, we hebben het afgelopen jaar, en we zijn er natuurlijk nog niet helemaal, zitten we toch bijna tegen de 10.000 bezoekers aan. En dat is voor een plek als deze, is dat een enorme stap. Maar je kunt wel zeggen dat jullie hier een echt levenswerk ervan gemaakt hebben, toch? Dat dacht ik ook wel, ja. En je moet je toch maar voorstellen dat je dat weg wil schenken. Alleen omdat wij houden van Limburg. En ik heb het hier ook redelijk goed gehad. Ja. Dus nu willen we het ook overdragen aan de gemeenschap. En dat is een heerlijk gevoel dat je hier in deze regio een plek neerzet die voor cultuur, natuur en architectuur geweldig is. En als ik er niet meer ben, dan heb ik toch de gedachte dat ik het goed heb gedaan. Op Château de Raai in Baarlo gaf de Venloze ontwerpster Juliette Pijpers een modeshow onder de titel Blue Nude, waarbij de kleur- en lichteffecten van water verwerkt werden in de creaties. Zeg, het was een modeshow in die zin dat je mannequins hebt van alles en nog wat, die dat niet van beroep zijn. Had dat een speciale bedoeling, hè, met je eigen familie en zo? Ja, eigenlijk wel. Ja, want het thema water is voor mij eigenlijk een onderwerp wat al heel lang waar ik mee bezig ben. Hè. Ik vind het mooi, de kleuren, de lijnen, alles wat erbij komt kijken. Ja, en dan heb je je familie.
En dat vind ik heel belangrijk. Veel mogen meemaken, veel mogen doen. En waar het eigenlijk op neerkomt zijn toch wel heel belangrijk deze mensen. Ik houd zeker van professionele modellen, die zitten er ook tussen. Ja. Maar die hebben zich prachtig geweven, zoals een stof kan weven, tussen het geheel dat hier eigenlijk nu staat. Ja, dat vind ik fantastisch. Is het wel zo dat bijvoorbeeld al een aantal klanten zijn die zeggen, nou vanavond heb ik een speciaal feest, ik ga het liefst in een creatie van Juliette? Ja, het zou geweldig zijn. Ja. Maar laten we eerlijk zijn, dit niveau is gewoon hard werken. Je per jurk, ensemble, wat dan ook, zit 100, 150 tot 200 uur in. Als je ziet met handgebeduurde items. Het is gewoon veel werk, het is handwerk. En dat is wat mijn oma vroeger al zei, Juliette gaat maar niet doen. He, want niemand ziet hoeveel werk dat het is. Maar een appel groeit ook niet op de eerste boom. Ja, dat bedoel ik. Dus ik heb veel mooie dingen mogen doen. Maar ik kom uit een ambachtsgezin. En ja, ik ben ermee opgegroeid.